Anne Fleur ging rond februari met haar wiskundedocent naar Oeganda. Het doel van de reis wie het verbeteren van het onderwijs daar en het inzamelen van geld. Een avontuur om net te vergeten. Zeg me de eigen uit, het wie al je zo oors en ik vond het al je zo mooi en de band ben daar al je zo vrolijk en ze ben al je dus welkom je al je en overal is al je positiviteit, maar ik vond het ook wel heftig om te zien hoe de armoede daar wie en dat het al je daar heel erm wie en de squal wie natuurlijk heel oors. Dus ik vond het aan de ene kant wel weer heftig, maar ik vond het wel heel mooi dat wij deze kans kregen. Om een goed beeld te krijgen van het onderwijs daar volgen ze lessen op een squalle met 100 leerlingen. Anne Fleur waart je keppelen aan haar buddy, Ricardo. Wij zijn eigenlijk een noemerke aan elkaar verbonden. Ik hier noem ik een Sijs en Hayek. En eigenlijk lust ik dan de hele reis met hem op. En dan hier wij workshops volgen om dan elkaar beter te leren kennen, het land beter te leren kennen en hun ook weer wat meer bij te brengen over Nederland. En eigenlijk om life skills wie de workshops en om hun, zeg maar, dat hun meer op gaan staan voor hunzelf, dat ze meer opkomen en dat ze verbergen de emoties daar heel erg, maar wij willen eigenlijk zeg maar laten zien dat dat net goed. Mevrouw en ik en nog één andere jongen, wij komen uit Friesland en de rest van de groep komt eigenlijk meer uit het zuiden van Nederland. Dus wij waren echt een beetje de enige die uit deze regio kwamen. Joet joeg Anne Fleur met haar docent Hester een presentatie over haar reis. Alle klassen van de vakskwallen wien aanwezig. En het verhaal maakte indruk. Ik denk wel hoe dat ik toen ik thuis kwam, toen begon ik wel echt meer te waarderen wat ik hier. En dat ze daar eigenlijk vrij weinig gaan. En dat wij hier eigenlijk een heel rijk land leven. En dat wij net bij alle liedse dingetjes gaan zeuren. En dat wij eigenlijk meer met inzien van ja, wij hadden hier heel goed. En daar had het heel slecht.